Ik ben alle sociale contacten kwijt. Mijn vrouw is opereren onder de magen. De vrienden zaten. En dan hebben we hier toch wat kunnen doen. Sybren de Roos is een van de vaste bezoekers van de buurtkamer in de Westerrijn. Dit jaar een jubileumfeestje vieren. Welkom op deze feestelijke morgen, waarop de buurtkamer in de Westerrijn alweer 4 jaar bestaat. De eerste buurtkamer in de regio. En ik denk dat ik van je al je maar spreken 4 hele mooie jaren. Waarin ik vooral zien heb dat je me vaak binnen, maar hele leuke dingen, altijd goed gaat. Maar ik ga ik zien dat je me om elkaar denken altijd even net lukt. En dat geldt ook zeker voor Sybren. Die het mij door de ziekte van zijn vrouw net makkelijk had om aansluiting te vinden in de maatschappij. De buurtkamer biedt ze nou en dan uitkomst. Ja, dat je er toch wat praten kan met mensen. En verder heb je eigenlijk geen contact. Nee, hè? Nee. Zo zei je komt van de Westerrijn, daar praat iedereen bij elkaar. Ik vroeger koord de hele Westerrijn, maar dat zijn we net meer zo. Het wordt gewoon te groot. De buurtkamer biedt dus een plak voor Sybren en Oren. Op het stuit binnen er 6 locaties in de regio. Volle grutter groeien is net het belangrijkste doel. Ik vind het heel mooi als, als je 25 mensen bereikt en ze halen eruit wat ze eruit willen halen. En ze vinden hier steun en de mensen die ze willen ontmoeten, is dat al prachtig. En natuurlijk, als er 30, 40 mensen komen, zijn ze ook van harte welkom. Maar met 25 ben ik heel tevreden. De vijfde groep komt je hier met de man. Nee, meer komen er net. Dat vind ik wel jammer. Voordat Westerrijn zo groot is, komen er maar heel weinig mensen. Ja, hè? Je vindt er wel wat bij. Ja, daar kunnen we ook meer bij. Volle meer.